Todos mis amigos nang bosa mesa, músico nang, artista nang, se botin grupo de baile, tudo qual que botin que promove, nós is Luis Zaraga Production, bosa Puerto Latino, bota chama Luis, até número tá sale aqui bom, é número tá sale, bota chama Luis, bota tu meu contato, nós tem bom deal pabo, nós oferecer bom deal para videoclip, que o varo passar na Holanda, tu varo promover na Antillas, tu varo promover na Suriname, na Alemanha, 3 canais na Venezuela, na Corsol, todo caminho nacional. Que se botar um bom grupo, que você promover, chama Luis Zaraga Production. Para videoclip, até o número da sala que vai aqui, e nós temos um bom deal. Vamos começar com promoção e turcos daarbij. Nós estamos aqui em touch. Miravo. Dames en heren, net als ik heb jullie straks gezegd, we hebben verschillende zanger en zangeres hier bij ons in Puerto Latino. En vandaag hebben we bij ons Diane Celeste. Applaus voor Diane! Welkom. Hoe gaat het? Goed, met jou? Ja, rustig. We zijn druk bezig, je ziet het. Dus je bent nog een keer bij ons hier in Puerto Latino. Ja, voelt goed hoor. En hoeveel nummer ga je voor ons vandaag zingen? Hoeveel? 4 nummers in totaal. Oké. Hoe lang ben je al bezig? Met zingen? Ja, sinds vanaf ik 8 was of zo. En heb je nog plannen voor de toekomst qua cd's, videoclip? Ja, ik ben bezig met nieuwe liedjes schrijven en nieuwe producers. Mijn broer ProJam, ProTales, maakt beats voor me. En nieuwe songs aan het maken, dus hopelijk komt de cd snel. En vandaag zit je bij ons in Puerto Latino. Yes. Dames en heren, een groot applaus voor Diane. En geniet ervan. Diane Celeste. Awe ahasine tunaya kumuabay. Después de halagar mi sufriopi nabolado, mi tabata si mabuhopi pero marializa. Mio mi estima mi mesmas ilupidabu. No tabaño lágrima más di mí no. Awoco soledad y dolor a contrabo. Porque tribi di bimbek na mi porta. Mi tamasha contento con nos abobeto. Mi bisabudangi di abbandonarmi, può aiutarmi pa mi singa valorarmi mes. Se mi tabisabo nanki Dios baba.